Taro Jomukarunga Jakora Jana Nande Ufudi. Die geloof wat sterk is in Jesus Christus, wat geen bijdenken heeft. Eitaro Jaela no juvite kuchauta infrapen. Een geloof wat schoon is en wat hij weet waarheen leidt die geloof erom. Tashimuri kandiri meitaro ndikaja Jesus Christus andero oteni biriwe timboke. Ik is misschien in die geloof in Jesus Christus, maar daar is altijd twijfel in mijn leven. Okuya kukarambano teli murukwa kuchotwa totere pongudio magarikano. Ja, ons hier wees, ik kan onthouden, onze gebedsgroep gesticht had. Okwari hatu karateke okomano okomatango one okomatango otatu garikana twatsongoro tatu indire karunga etu kwafe opotubro kutambirwa monger tinatang. En ons het hier bij elkaar gekomen als een groep elke zondag 4 uur met op ons knieën gebleven, zodat ons erkenning als een gemeente in die kerk kan krijgen. Karunga kwetu ya mukurano bokoni mami bongapi? Ketatu. Koni mami boketatu karunga etu ya mukuroshonga. En na 8 jaar wat ons gebed heeft de Heer ons gebeden verhoord. Shoto ya mukurwa. Ya mangina andia bono nandi chikire ko manga ne itaro no negarikano no. Okari hatu kia ke koso ndaka ireni ko magarikano tukagarikane ni karunge tukwasi. Ons het elke zondag uitnodigings uitgericht naar die gemeente toe. Kom alsjeblieft 4 uur, laat ons samen wees in bed. Itandika purambo pari haya ko magarikane ashikano. Ik zal niet gaan vragen wat gekomen is naar die gebeden niet. Shashingeronda kapula ombudunjo kwa haya ko magarikano isikame. En als ik de groep ga vragen wat gekomen is naar die gebed toe. Gaite si te yarongore aputu bete puranjo pari haya ko magarikane isikame. En als ik vraag dat de mond opstaan zetten en hele wat niet gekomen is niet. Tashigurika hotandika za muno tatukasika biyo mama nyashke kuto sitokonina. En als ons nou hier uitgaan, voor ik net daar kom met die teerpad, dan is het net klippen. Want mensen zijn nog gezegd, wil je nog voor ons een skande steek of wat was je plan? Kushoka oitario njia Jesus Christus angereta akiwa kesiro kendaje. Nona deri pedia ndino jambe testa. Utaya tindi okuya mumedia. Ja, paar van die christenen, alles hulle by hierdie bad van Bethesda, en die uitnodiging kom, hulle weier om in te gaan. Utaya hiwanes newije siro jogenda. Ireni ndira ashona shketa agaru. Hulle word geroep uitgenooi met 'n baie rustige en vreedsame stem kom en is net min wat te hoor hier. Amamema korikina to de murpa kutashiko shari shari ngamesi kuje sapati. Ons moet ook niet vergeten, dit het plaatsgevind op een sabbat. Monoma ayuda marimuna ompango kucha mesi kuje sapati. Kuna okulo kumoni katorongo shanani. Waar die Joden baie streng was, op die dag van die sabbat, mag je niks doen nie. Inatu tatu murpa kucha ano onu mentunguno shwa kumbaton taraete ende ayuto eshitara kucha. O chipongo shinene no padina karunga. Nou, die Joden toe hulle sien hierdie man sy bed waarop hy gelê het te dra, of kan ek maar sê nie die bed maar van, kom ek sê maar 'n stretcher. Dit mos wat maklik is om te dra. Hulle was dit vir hulle 'n baie groot ding. Mokushimona utapura. Lumentu kwa wakumbaton tarames kujesa pat. Washikwashike. Nou vra hulle, is jy ooit reg wat 'n stretcher op hierdie sabbatdag dra? O lumento ta umkuratati. Orengoka arudanje. Okwati nandi kufotara agenda endie. Nou die man antwoord en sê die een wat my gesond gemaak het, sê ek moet my stretcher optel en dra en gaan. Nani kaje shikuja no kuri lumento ngema arudoje. Nie geweet eens wie is die man wat hom gesond gemaak het. Shasha yu tokwari ne akhara yarandure na ngono ali mwa zota kula kucha. Ojengo ne kuno ngere ukumbaton tarawe mesi kujesa pat. Nou die Joden wil ook geweet het wie is die persoon wat vir hom gesê het dat hy sy stretcher moet dra op 'n sabbat, laat hulle ook vir hom moet vervolg. Utaya mkuratati inanditse akutoje. Hy sê nee, ongelukkig ken ek hom nie. Asiko lumentu nguno moko aruga kota di mburko mondo za karunga notashuna ko tembe. Maar hierdie man toe hy gesond word,
komt daar, hij komt achter die krachtige werken en daden van God en hij gaat tempel toe. En daar na mpono pone akatsakaneka Yesus kuja ulume tunguno arukanjinani uengutu vita okapia karungam. En daar gaan ontmoet hij Jezus en hij erkent hem en hij zegt, dit is die man wat daar staat en preek wat met de zon gemaakt heeft. Ungeno kashunaka ayudete arongere kuja ulume tungu arukanje uenana utu vitapo. En moet terug gaan naar die hotel toe en gaat zeggen, die man wat met gezond met is daar een wat daar staat en preek. Murwasha yutokari akarakuti paganare Yesusa oyakari eno matompero mana akuja ukwata kupompa ngomo mo mesi kujo sabati ngaingo tatu gurune kullandura kundipa. Nou die hotel al moest een plan voor hem gehad, voor Jesus. Nou wat hulle gezien, ja. Nou het ons een goede reden hoekom ons voor hem kan achtervolgen en om die leven kan brengen. Ama mima korike mosonda kanjino nina yarudo otatu purwa tukaretu na eitaro jakor. Lieve broers en zusters, op die zondag van genezing wordt ons gevraagd dat ons sterk geloof moet hebben. Moma bugetungo no madhi kutugana gopa mbepo goko rutu otatu purwa tuna tukaretu na etegameno kuja eno esikujaje tarifiki jokwawe. En onze zwakheden, geestelijk, fysisch, ons moet hoop glo en langmoedig wees met die hoop. Mijn dag zal een dag aanbreken. Ashiko po waru vengo po umone ekupisondino omeko weo geno kukaragatara konshigakano kwekupiso. Nou, om hierdie genezing te vinden, moet je oor gevestigd wees op die begin en die voleindiging van die geloof. Shashingero wakarawa hotarake konshigakano kwekupiso ngoetopia gane kwishere manga ukarandure imembino yana shane kupiso oshaira kutagotoka garukotwada kwenye kutetekera no ya fika media diabetes. Nou, als u gefocust is op die begin en die volleinding van hierdie geloof en u doet andere dingen intussen, zal die andere mensen voor u vooruit gaan en u zal laat worden. Ndakura kuja uwe miboda pitipo oun. Ik heb gevraagd afgelopen jaar die kwalen, die pijnen, die ziekte wat u heeft. Kotono mutu garikano jono ihai ongarao. Ons zit daar groep, gebedsgroep in die gemeente, wat niet meer bij elkaar komt nu. Ongutu jono ya sipa shike koni mashotwa tamberwa me monge kikuchanga inge itayaruwa onge onga. Hierdie groep het zomaar tot sterven gekomen nadat ons als gemeente wettelijk in die kerk erkend is. Dimburupa kucho ya kwetumboka ya mono omakwasa ku Jesus Christus oyashuna eta akapandula shoka ya longero. Nou, ons moet weten, die mensen wat daar die help en genezing van Jesus gekregen, die teruggegaan en Jesus gaan geloof en geprijs. Mono kwainda karanda tegerero peshipopina tate kurushi anja mono kwainda karanda tegerero kucha utamuzia mweyo mune yu vite kucha oendo ngunga yo kupandula Jesus Christus shono totambero manata. Ja, waar ik met pastoor Sianja gepraat en gezegd, ons moet schuldig voelen om terug te gaan naar Jesus toe in de loof en de dank dat ons erkend is. Natu karini twafayuta. Kom ons wees niet zoals die Joden. Shairi muzi goyeshi karungaka. Als er een moeilijkheid is, dan kennen we de God. Shaya manguruka karungaka yemshi. Als die probleem voorbij is, kennen we die God niet. Natu dimbeni kuchina tu manguruka filisi. Ons moet weten, ons is niet vrij niet. Oshoka pekarandika tulika kishiketu. Die plek waar ons zit is niet ons plek niet. Kegezi konta tutondoka ko munito kharekara. Elke dag hardlopen ons municipaliteit ons zoekplek. Dere karunga kesiro kendamo kupongezara ndino ten sila konchi. Maar om die plek te zoeken, wat onze kerkgebouw moet oprichten, heeft ons God op zich gezet. Ando wa vero itaringa shima kutumba panonena. Zoals ons hier zit als gelovigen. Hami yake kesiku koma garikano tanzongoro kushiparasha karunga mumone vi. Zoals als ons voor de aangezicht van God komt en ons bed en vraagt voor die grond. Nudiku etuto utsensire karunga mama garikano no mumaindiro. Onze problemen bekend maakt aan God in gebed en smekkingen. Ando miro de tode kurkanga itatuiko mun. Dan is onze dieren ook als ons municipaliteit. No konima yo ongura dikendi no tuli pano itatu tumbura kucha kuna kwetumboka etetekere. En in de verleden jaren wat ons hier is, zal ons duidelijk zijn, dat was mensen wat ons vooruit gegaan. Shoka mungashinde kuna mboka etetekere. Daar is mensen wat voor ons al vooruit gegaan is. Omoro ashitwa na wetegameno kucha tatu burkumone. Omdat die mensen niet die hoop hebben en geloof hebben niet dat ons grond zal krijgen. Ashwa shikwa shokonda kura kucha ude kuweyo washike. Ik heb gevraagd
Wat is uw probleem? Wat is uw kwaliteit? Ngero milonga nengo mangu bomo. Wer of in deze waar ons is? Maga ude weni tseifireni karunga magaritano. Kom ons maak bekend in gebede ons probleme aan God. No mo maintio. En in smekking gee. Deina tu dingwa puja. Kom ons vergeet nie. Ngero kakara karunga diamu kure. Neni na karata tutara kumepiri. Kokara esimboke te ome hoge kubakari atara kumsigatano. Nee, wil nie hê. Wanneer ons vra, wanneer ons bid, laat ons moet rondkyk nie. Ik heb gezien ons de massacre in de Tarakoni maar gezien. Ons moet niet rondkijken niet. Wij focus op die Christus. Wij danken prediker. Ucangirwan mo wa dato kono do hore Tarakoni ma. Satan nabalik ma. En als jij vecht en je is bezig om al dit achter te kijken, de Heer zal voor je ordenen. Brukas untuk proding koi, utatum berakati puja. Ngirwa turika hawe ko sipurlo. Ito tari sheko ni mahuno. Lucas hoofdstuk 9 zei, als je je handen aan die ploeg slaat en achter toe kijkt, dan is je niet meer werk voor het koninkrijk van God. Kom ons gaan naar Bethesda, waar ons die ware genezing zal vinden. Kom ons bid samen. Karungatate omkorike gome guru. Tupa ombe poyoe, tuuve o hapudoe o jabuki, dodi mene meni mo menyo detu. Dininge ombuto menyo, dikoke, dodi ime uyuki omwa karunga ketu. Haberi ramo katiketu wo, omoromo Yesus Kristus omna wetu, teku garikanangino, amen.